Ik ben Danielle Driessen, ik ben 26 jaar oud. Ik doe nu sinds ruim 3 jaar CrossFit. Ik ben Yves Katsiora, ik ben 27 jaar. En ik ben bij CrossFit begonnen, 1 jaar en 2 maanden geleden ongeveer. Mijn interesse voor CrossFit werd eigenlijk gewekt door dat ik een tijdje FooFit heb gedaan. Dit was een combinatie van training op hoge intensiteit in combinatie met martial arts. En toen ik eigenlijk terug naar Nederland ben gekomen, dat was in Kaapstad, en toen had ik zoiets van oké, als ik dadelijk afgestudeerd ben, ik heb een baan gevonden, dan is het eerste wat ik ga doen van mijn eerste salaris, is me inschrijven voor CrossFit Heerlen. Ik ben begonnen met CrossFit eigenlijk door een e-mail. Want ik kreeg op mijn telefoon en zag opeens, ik ben ingeschreven voor CrossFit. Ik denk, wat krijgen we nu? Maar dat kwam dus, omdat Danielle, want ik was van tevoren al bezig van, ik moet iets doen. Want ik liep op een festival rond, en ik had bier in mijn handen. En ik keek om me heen en ik zag overal die mensen met die bierbuiken. En toen dacht ik van, ik ga ook die kant op. Dus en toen dacht ik van, ik moet echt iets doen. En toen, ja, Danielle deed CrossFit. En toen dacht ik van, ja, lijkt me wel leuk om te proberen. En ja, toen keek ik op mijn telefoon de dag erna. Toen dacht ik van, hey, vrek, ik sta ingeschreven voor de proefles. Dus, ja. De eerste keer, ik wist niet wat me overkwam. Ik dacht dat ik helemaal kapot ging. Maar ja, het heeft toch iets verslavend. Ondanks dat je eigenlijk na 3 jaar nog steeds denkt van, ik ben back off. Na de warming-up denk je, poeh, en dan moet je nog beginnen. Kom je toch iedere keer terug en wil je steeds meer. Dat je, ja, je merkt dat je vooruit gaat, dat is leuk. Ja, de grootste veranderingen die ik eigenlijk bij mezelf meemaak is dat ik conditioneel gewoon echt veel meer of omhoog ben gegaan. En ook qua gewicht. Dat je daar soms denkt van, is dit echt? Ben ik dit wel, zeg maar. Dus voor mezelf is er wel echt een motivatie van, wow, ik kan opeens dit, zeg maar, dit gewicht hebben. Of ja, met roeien, dat je denkt van, oh, ik kan best veel roeien. En op het begin, ja, is gewoon niks. Gewoon, dan ben je aan het roeien en dan denk je van, ja, waarom doe ik het eigenlijk? Dus. Ik heb heel veel vooruitgang gemerkt, want eigenlijk als je begint, dan, ik ben zelf met de 7,5 kilo barbel begonnen. En dan zie je alle anderen die zie je eigenlijk dingen doen, dat je denkt, Jezus, kan ik dat dadelijk ook? En dan merk je toch, vooral in het begin ga je best wel snel vooruit. Op een gegeven moment ga je de 15 kilo stang. Daarna kun je steeds meer gewicht erop. De oefeningen gaan steeds beter. Dan kun je een handstand maken, je kan een pull-up. En dat werkt inderdaad wel verslavend, ja. Want je merkt dat je steeds vooruit gaat en steeds beter wordt. En mijn favoriete oefening zijn pull-ups. Omdat ik in het begin vooral mensen zag pull-ups zag doen. En dat ik echt dacht, boah, wat een kracht. En ik heb er toen eigenlijk zo lang naartoe gebouwd. Beginnen met strict pull-ups, met de elastieke oefenen. En dan ja, ontzettend blij dat ik volgens mij na een jaar mijn eerste strict pull-up kon. Dus steeds verder opgebouwd dat ik een aantal strict pull-ups kon. En vanaf toen de kipping, want dat lukte in het begin voor geen meter. Dus daar ben ik wel trots op dat ik dat inderdaad gepresteerd heb. En ik denk dat het daarom mijn favoriete oefening is. Mijn favoriete CrossFit oefening zijn kettlebell snatches. De reden is eigenlijk omdat het explosief is. En ook conditioneel. Je kunt er zoveel mee. En wat ik het fijne vind dus aan die kettlebell snatches is, als je dan één kant doet, dan stabiliseer je ook de andere kant. Dus je werkt eigenlijk je hele lichaam. En dat vind ik zo fijn aan die kettlebell. Ik iedere les weer, wat ik niet leuk vind, is tijdens de workout zelf, dan denk ik altijd weer, waarom ben ik hier in godsnaam naartoe gekomen? Waarom doe ik mezelf dit aan? Zal ik gewoon midden in de bot stoppen naar huis te gaan? En ja, wat ik ook niet leuk vind, zijn burpees. Wat ik niet leuk aan CrossFit vind, dat zijn eigenlijk jouw barbell warming-ups. Daar heb ik eigenlijk bloedhekel aan. dat is gewoon een workout op zich gewoon. Omdat je kunt tussendoor niet de stang loslaten. Ja, we moeten gewoon op iedereen wachten. Dus als je dan iemand hebt die dan een beetje, ja, niet langzaam wil ik zeggen, maar niet zo serieus neemt. Ja, dan sta je dan al 5 minuten daar in een squat of zo. En dan denk je van, oh, alsjeblieft. Wanneer is dit voorbij? Ik ben beter geworden, denk ik, omdat ik begonnen ben met 2 watts in de week. En op een gegeven moment merk je vooruitgang. Toen ben ik gegaan naar 3 watts in de week. Toen kregen we de Olympisch gewichtheffer erbij. En vooral daardoor merkte ik ook dat de barbell cycling eigenlijk steeds beter ging. Je weet beter hoe je het uit moet voeren, ook als je vermoeid wordt. En conditioneel merk je ook wel hoe meer je sport eigenlijk, hoe meer je vooruit gaat. CrossFit is wel een onderdeel van mijn leven geworden, omdat ik altijd, 's ochtends het eigenlijk het eerste wat ik doe als ik opsta, zelfs al sta ik niet ingeschreven, kijk ik altijd wat er voor die dag geprogrammeerd staat. En ja, je bent eigenlijk al een week van tevoren bezig met, oh ja, wanneer gaan we sporten? Oh ja, die dagen, oké. Oh ja, dan schrijf ons in, kunnen we samen sporten? Ik ervaar coaching heel positief, dat is altijd leuk. Je, op een moment, ze zeggen niet altijd positieve dingen, maar dat vind ik ook een goed ding. Als ze merken van, oké,
je hebt misschien iets te veel gewicht op je barbel, misschien moet je iets eraf halen waardoor het beter gaat. Dan wordt er ook gewoon tegen je verteld, je wordt altijd aangemoedigd. Dus ik vind het wel heel leuk hoe dat gecoacht wordt. Je merkt toch, als je alleen sport, dat het, ja, je wordt niet zo gepusht. Het is het ook, mensen moedigen je aan. Het, soms zijn het die kleine overwinningen dan, die dan samen gevierd worden. En dat maakt eigenlijk waarom ja, de community eigenlijk goed is. Ja, ik vind ook dat de community een verschil maakt, omdat je eigenlijk altijd aangemoedigd wordt. Het is hartstikke gezellig en dat zorgt er vaak toch voor dat je net iets verder gaat dan dat je alleen zou gegaan zijn. En mijn advies voor mensen die in twijfelen zijn om met CrossFit te beginnen is, kom gewoon een keer langs, doe een proefles. En dan merk je vanzelf wel, het maakt niet uit, al heb je 5 jaar niet gesport, alles kan aangepast worden. Dus je hoeft niet meteen met een barbel met 40 kilo te beginnen. Pak gewoon een lichtere stang, doe het rustig aan. Als je niet kan rennen, ga je fietsen, je kunt roeien, er zijn zoveel mogelijkheden. Dus als je in twijfel bent, dan kom gewoon een keer langs en dan kun je altijd ja, met Danny en Tessiana eigenlijk bespreken wat zijn de mogelijkheden. Ik had inderdaad in het begin geen beeld van wat is CrossFit, want Daniel had het altijd over en ik dacht van ja, dat zou wel. Ik zag altijd bezweet thuis komen, helemaal in het jaar en ik dacht van ja, waarom doe je dat ook zelf aan? En ja, nu ben ik het zelf gaan doen en nu begrijp je het ook, kun je het ook samen over hebben. En ook bijvoorbeeld met die CrossFit games, je kijkt er ook nu samen heen. En ik krijg een vroegje ook van, oh, die games zijn er. Of heb je gezien bijvoorbeeld wat Matthew Fraser of weet ik wie iets gedaan heeft. En dan denk je van, boah, dat is echt, je bent er gewoon de hele tijd over bezig. En dat is gewoon een hobby die je dan samen hebt. And with that, the 2020 Reebok CrossFit Games are underway at the ranch in Aromas, California. The first time since 2016 that we have been back here. And the first time since 2009 that we have had an entire CrossFit Games in Northern California. Oh, wow! Rare no rep for Matt Fraser. Wow! Ik ben lid geworden van de CrossFit Weightlifting Club omdat ik het eigenlijk altijd heel erg leuk vind en om gewicht even te doen. En tijdens de WOTS gingen er toch niet zo uitgebreid overheen. En ik had ook het idee dat er nog best wel veel ruimte was voor verbetering. Ik merk heel veel verschil sinds ik ben begonnen met de CrossFit Hele Weightlifting Club. Mijn snatch en mijn clean and jerk zijn allebei gigantisch omhoog gegaan met meer dan 10 kilo. En ik merk dat mijn techniek ook veel beter is omdat je nou beter weet waar je op moet letten. In de WOTS worden niet altijd heel veel aandacht besteed aan de split jerk. En ja, zo kom je toch meer te weten, oké, hoe moet je gaan staan, waar moet je op letten, je benen op die manier, je voeten op die manier, knieën over de barbel. En zo kom je steeds meer te weten van, oké, daar moet ik op letten. En tijdens de WODs, ook al gaan die vaak wat sneller, hou je er toch meer rekening mee dat ook de techniek goed is, zodat je niet geblesseerd raakt. Ja, aangezien wij gaan verhuizen naar echt, gaan wij, er is niet echt een box in de buurt. En dus, wij gaan waarschijnlijk in onze eigen garage dan een CrossFit gym bouwen. Dus we blijven wel bezig. Yes. En we komen natuurlijk nog heel langs en ja. Het doel is eigenlijk toch wel, ik hoop niet achteruit te gaan qua conditie, qua kracht. En door toch regelmatig thuis te trainen hoop ik dat we wel nog op hetzelfde niveau blijven. Dan ben ik nog omhoog te gaan. Ja, ik weet dat wel.